Kijk hoe lijkt Volmoed, ja. Die Langbrug, Witbrug, Olifantsrivier. Dat is die hoogste brug in Volmoed wat zo oorloopt. Bootje zei het nog in 1995 zo oorloopt. Kijk, of in die 19, zij was nog bij je klein. Kijk, als een koers waar daar gaan die onwel op die brug gaan is bij je waar alles zag. Die wil strijden het versuipen, hulle red nou wat hulle kan red. Kijk hoe diep is hy boeren in die water, hy moet nou maar zwemmen. Een mens weet die waar is gaten nie. Kijk, daar kom je vol strijden aan die boer toe. Zo. Oh. Zo lijkt Volmoed. Ons is vast. Ons kan niet weer in naweek nergens in gaan. Nie. Misschien volgende week nog steeds. Kijk hoe staan Mika. Zij zegt ze gaan een beetje zwemmen in de zee. Ze nou nooit die zee gezien. Kijk hoe staan Rosa. Dat is hoe die landerijen lijken bij ons. Het is een landerij die wat lijkt zoals een zee. Dam. Dat is omtrent zo hoeveel kilometer naar die brug toe van die rivier. Dat is nog bijna ver van die rivier zelf af. En die rivier loopt zo en die sluizen is nog opgemaakt. Zoals die sluizen opgemaakt wordt.